Ik heb mijn hele leven lang al zitten praten, mijn hele leven lang tegenspraak gehad. Ik heb er eigenlijk niet zo'n zin in. En bovendien, Friesland, is dat niet waar ze Berenburg maken met al die enge kruiden erin? En kruiden ben ik een beetje bang van. Jullie weten dat één kruid mij noodlottig geworden is. In de gevangenis moest ik het drinken, de dolle kervel. En wie weet of ze daar bij Sonnema en Jellema, of hoe ze heten mogen, ook wat dolle kervel te doormengen. Dus geef mij een portie maar een vie. Meteen begonnen de sterrenleerlingen van Socrates elkaar de tent uit te vechten. Plato zei, oh dan ga ik. Antisthenes, jij schijt toch uit. Ik ben de enige echte leerling van Socrates. En zo ging het maar door tot Socrates zei, waar er 2 ruzie maken, hebben er 2 schuld. Jullie gaan geen van beiden. Aristoteles was natuurlijk de volgende die zich opwierp om te gaan. Maar ja, de anderen zeiden, joh, jij begrijpt je eigen geschriften niet eens. Denk je nou echt dat jij die mensen daar iets kunt vertellen wat ze snappen? Exit de Grieken. Cicero, de Romein, meteen. Ik heb de Griekse filosofie toegankelijk gemaakt voor de Romeinse wereld. Laat mij gaan. Cicero, luister eens, je bent dan misschien een goede Romein. Maar voor die Friezen ben jij toch echt niet in de wieg gelegd. Bovendien, wat heb jij nou helemaal aan creatiefs bijgedragen aan de filosofie? Leuke uittreksels, maar daar blijft het toch bij. En zo ging het gehakketak en geruzie maar door. Filosofen, onwaardig. Ik ging geen partij kiezen voor de een of de ander. Ik denk, ruzie maken leidt nergens toe. Tot ik even, keurig in mijn elleboog, hoestte. Ze keken naar mij en zeiden, laat hij gaan. Niemand kent hem. Hij zal dus bij niemand arg aanwekken van, hij moet zo nodig. Nou ja, zei ik toen, oké, laat mij dan maar gaan. Maar ik heb nog niet eens voorgesteld. Laat ik me uw naam noemen. Epictetus heet ik. Dat is een Griekse naam en dat betekent gekocht. Veel slaven hadden namelijk die naam gekocht. En ik ben geboren als zoon van een slavin. Zo is dat nu eenmaal, dat is het lot. Het is niet goed, het is niet slecht, het is zoals het is. Mijn nichtje stond in wat tegenwoordig Turkije is, bij de plaats Hierapolis. En jullie zijn de reizen roelen allemaal. Misschien dat sommigen van u in Pamukkale geweest zijn, in Turkije. Ik zie sommige mensen knikken. U heeft daar misschien die merkwaardige kalkafzettingen bekeken. Maar zegt u eens eerlijk, heeft u ook de stad bezocht? Hierapolis, de opgraving? Komt dan de volgende keer, vergeet het niet, want daar ben ik opgegroeid. Als zoon van een slaaf. Op een gegeven moment ben ik verkocht aan een eigenaar in Rome. En die man die heette Epaphroditus. Hij was een vrijgelatene van keizer Nero. Ik vergat te zeggen, ik ben geboren rond 50. Zo precies weet ik het zelf ook niet. Keizer Nero, zoals u misschien weet, is in 68 vermoord. Dus ik heb hem daar niet zelf meegemaakt. En die Epaphroditus heeft mij in dienst genomen in zijn huishouden. Er wordt veel geroddeld over die man. In de geschiedboekjes lees je zelfs dat hij een keer mijn been gebroken zou hebben als straf voor mijn ongehoorzaamheid. Flauwekul. Ik ben mank geboren en Epaphroditus kon daar niets aan doen. Integendeel, ik mocht de man graag en hij mij ook. Hij gaf mij de gelegenheid om, terwijl ik nog slaaf was, colleges te gaan lopen bij de filosoof Musonius Rufus. We zitten dan dus zo rond 70 na Christus. En Musonius, een geboren Etruriër, was aanhanger van de Stoa. Ik vond het geweldig. Ik was meteen helemaal om voor die filosofie van de Stoa. Ik heb me naderhand niet eens vrij gekocht. Ik ben vrij gelaten door Epaphroditus. Dus dat toont alweer aan wat een goede man het uiteindelijk was. En ik ben een eigen filosofenschool begonnen. Niet als concurrent, maar als collega van mijn leermeester Musonius. Dat ging best aardig, tot de geleerden twisten erover. Was het 92, 93, 94? In elk geval, keizer Domitianus heeft alle filosofen uit de stad Rome verbannen, onder wie mijzelf dus ook. Ik ben toen weer verhuisd, geboren in tegenwoordig Turkije, naar Rome. Toen ben ik zo'n beetje tussenin gaan zitten. Een plaats, Nicopolis,
in Noordwest-Griekenland, misschien bekender als Actium, waar de slag tussen keizer Augustus en Cleopatra en Antonius plaatsvond. En ter ere van zijn overwinning heeft Augustus die stad gesticht en daar heb ik mijn filosofenschool opgericht. En, sorry dat ik het zeggen moet, maar dat ging behoorlijk goed. Vanuit de verre omgeving kwamen leerlingen naar mijn school toe om van mij les te krijgen in de Stoïcijnse filosofie. En hoe ging dat, zo'n lesdag? Ja, het ochtendgedeelte, dan zijn de mensen nog fris. Dat was het meest inspannend. Dan hielden we ons bezig, vergelijkbaar met de tegenwoordige middelbare scholen en universiteiten, hielden we ons bezig met de grote klassiekers. De werken van vooral Chrysippus, een van de stichters van de Stoa, en vele van zijn mede-Stoïcijnen, Cleanthes, Zeno en noem ze allemaal maar op. Niet eenvoudige werken, die werden 's morgens aan de orde gesteld. Studenten moesten referaten houden, net zoals dat tegenwoordig ook gaat. En die moest ik dan beoordelen. En eerlijk gezegd, ik had ook wel eens, ik ben maar een mens, als ik 's morgens wakker werd, het idee, wie is er vandaag ook weer aan de beurt? Oh, nou ja, laten we het beste er maar van hopen. Ik zou me nog het liefste even omdraaien in bed, maar het is niet anders. Goed, zo is het vak van leraar op ieder niveau niet altijd een pad dat over rozen gaat, maar het grootste gedeelte verliep prettig. Logica was het moeilijkst. Problemen die dan aan de orde werden gesteld als wanneer houdt een stapel graankorrels op een stapel te zijn, zo'n hele hoop, niks aan de hand. Je haalt er steeds eentje af, maar je hebt er nog maar 10 over. Is dat nog een stapel? 9, 8, 7, 6. U zult zeggen, waar gaat het over? Ja, logica is belangrijk omdat je wat je wilt beredeneren voor je leven, voor de ethica, voor de moraal, ook op een logische manier moet kunnen verantwoorden. Goed, rond lunchtijd waren studenten en ikzelf daar behoorlijk moe van. We hadden een lunchpauze en het middagprogramma, dat was wat luchtiger. Ik ging dan in gesprek met studenten, maar er kwamen ook mensen van buitenaf. Hoefde niks te betalen. Dat konden bekende of onbekende Romeinen zijn, magistraten, mensen die toevallig langskwamen, speciaal voor mij kwamen of wat dan ook. En dan hadden we levendige discussies over onderwerpen die uit het leven gegrepen waren. Zo heb ik me daar vele jaren met veel plezier bewogen in dat Nicopolis. Ik heb, zoals iedereen, grote voorbeelden. En mijn grote voorbeelden, een daarvan heb ik al genoemd, Socrates is echt mijn grote held. Maar er zijn er meer. Diogenes, mensen die hem kennen weten waarschijnlijk vooral dat hij in een ton leefde om te demonstreren dat hij nergens behoefte aan had, geen luxe nodig had enzovoort. Nou, dat zijn mijn 2 belangrijkste voorbeelden. Maar vooral aan Socrates spiegel ik me graag, als dat tenminste kan, met zo'n groot filosoof en ik, als een oude, manke grijsaard. Maar een paar overeenkomsten hebben we wel. Om te beginnen, ons niet al te fraaie uiterlijk, daar ben ik eerlijk over. Maar ja, ware schoonheid zit van binnen, hield mijn moeder me altijd voor. En ten tweede, Socrates heeft zelf niets geschreven. Hij had daar zijn leerlingen voor, Plato en Xenophon met name. En zo had ik een leerling, Arrianus, die mijn colleges voor een deel heeft genoteerd. En die schijnen vandaag de dag voor een deel nog bewaard te zijn ook. En naast het noteren van die colleges heeft hij ook een soort uittreksel van mijn filosofie gemaakt. Die heet het handboekje. Wel, waar komt mijn filosofie nou op neer? Ik ben zelf geen woordkunstenaar en mijn leerling Arrianus, die is dat wel. En hij heeft mijn hele filosofie samengevat in 1 enkele zin. Eigenlijk zou je kunnen zeggen, past mijn filosofie op een bierviltje of nog ongezonder, een sigarettenvloedje, want het is even goed nadenken hoe het ook precies weer was. Arrianus formuleerde het als volgt. Je moet niet willen dat de dingen gebeuren zoals jij wilt dat ze gebeuren, maar je moet de dingen willen zoals ze gebeuren. Als je dat doet, zul je gelukkig zijn. Het is ingewikkeld geformuleerd, maar je zou bij wijze van spreken kunnen zeggen, je
Je moet niet alleen maar doen wat je wilt, maar je moet ook willen wat je doet. En je moet niet alleen maar laten gebeuren wat je wilt, je moet ook willen wat er gebeurt. Ik zal proberen dat wat uitvoeriger toe te lichten. Naar mijn idee, en ook dat erken ik ruiterlijk, ik laat mezelf er niet op voorstaan dat ik zo'n origineel denker ben. Ik sta in een lange traditie, vooral van stoïcijnen. Maar naar het idee van de stoïcijnen, zoals ik het zie, kun je de werkelijkheid verdelen in 2 onderdelen. De ene groep hebben wij in de hand, die is in onze macht. En de andere groep is niet in onze macht. Dus de hele wereld, ta onta, het zijnde op zijn Grieks, bestaat uit die 2 groepen, die 2 verschillende categorieën. Dingen die in je macht vallen zijn je opvattingen, je overtuigingen, je ambities, je aversies. Dus wat je wel wilt, wat je niet wilt. Wat je wel vindt, wat je niet vindt. Dat ligt in jouw macht. Dat zijn, modern gezegd, jouw dingen. En de andere dingen die niet in je macht liggen, dat zijn je lichaam, de plaats waar je geboren bent, voor een groot deel je gezondheid, natuurlijk, je hebt daar enige invloed op, maar niet al te veel. Je maatschappelijke positie, de baan die je hebt, hoe andere mensen over je denken, en ga zo maar door. Die eerste categorie dingen, die is vrij, die is onbelemmerd, die is ongehinderd. Niemand kan jou op andere gedachten brengen, tenzij je dat zelf wilt. Die andere categorie is onvrij, die is slaafs, die is onderworpen aan tegenwerking, aan verhindering. Daar kan je dwars gezeten worden en uiteindelijk leidt dat tot frustratie. Dat moet je dus goed uit elkaar houden. Wat is nou het grote probleem? Als je die 2 verwisselt, als je denkt dat dingen die niet in je macht liggen, wel in je macht liggen, dan ga je je daar helemaal op concentreren. Ik moet die baan hebben. Ja, maar er zijn andere sollicitanten en de commissie vond een andere schieter. Ja, maar ik moet die baan hebben. Ja, dat gebeurt niet. Als je daar alles op inzet, dan maak je jezelf uiteindelijk ongelukkig. Dus je hebt het zelf in de hand of je gelukkig bent of ongelukkig bent. Ja, dat klinkt mooi, zult u zeggen, maar hoe doe je dat dan? Want het is makkelijker gezegd dan gedaan, die onderscheiding aanbrengen tussen die 2 categorieën. Wel, we hebben daartoe een geschenk van de goden gekregen. Zeus, de oppergod van de Grieken, en ook voor de Stoïcijnen, de oppergod van de hele kosmos, van de hele wereld, het hele heelal, die zei een keer tegen mij, Epictetus, als wij het nou gekund hadden, wij, goden, hadden we je ook de volledige macht en beheersing gegeven over je lichaam. Maar ja, dat kunnen we niet. Wij goden kunnen veel, maar niet alles. We zijn niet almachtig. En jouw lichaam, zoals het lichaam van iedereen, dat is een hoopje, kunstig gevormde, maar uiteindelijk een hoopje klei, een hoopje stof. Het zijn atomen, die kunnen uit elkaar vallen. Dus daar hebben wij niks over te zeggen. Je moet het er maar mee doen. Het is niet anders. Maar om je toch iets van onszelf te geven, hebben we aan jou, en niet alleen aan jou, maar aan alle medemensen, een stukje van onze eigen geestelijke macht toegekend. En die macht, die heet de morele keuze. Op zijn Grieks prohairesis, ergens voor kiezen. Waarom nou een morele keuze? Het is een keuze die je zelf kunt maken met dat middel. Je bent zelf in staat om te zeggen, dat ligt in mijn macht. En dat ligt niet in mijn macht. Dat kunnen wij niet voor je doen. We kunnen het ook niet bij je verhinderen. Als jij iets vindt, dan kunnen wij, goden, hoog of laag springen. Jij vindt dat en voor jou is dat dan zo. Maar het is ook meteen je eigen verantwoordelijkheid. Zit je goed? Nou, dan heb je daar zelf het voordeel van. Zit je fout? Dan heb je er zelf het nadeel van. Het is dus een keuze. Maar waarom nou een morele keuze? Omdat die te maken heeft met goed en kwaad. Je kiest voor het goede, je kiest voor het kwade. Dat heb je dus zelf in de hand. Dat zou natuurlijk erg mooi zijn. Als wij zomaar zelf konden bepalen,
Ik neem afscheid van alles wat kwaad is en ik kies voor alles wat goed is. Maar zo simpel is het, mensen. Zo simpel is het als je de zaak tot de essentie terugbrengt en kijkt wat ligt wel en wat ligt niet in onze macht. Om een voorbeeld te geven. Een senator die kreeg te horen via een boodschapper dat de keizer hem ter dood veroordeeld had. Nou, dat bericht werd ook aan mij verteld. Epictetus, heb je het al gehoord? Senator, laten we hem Drusillus noemen, is ter dood veroordeeld. De meeste mensen zullen zeggen, wat verschrikkelijk voor die man. Ter dood veroordeeld. Hoe moet dat nou met zijn gezin, met zijn vrouw en zijn kinderen? Maar ik zeg, ja, dat kan gebeuren, daar heeft hij zelf niks over te zeggen. Het is niet iets in de categorie wat binnen onze macht valt. Ik stelde toen aan die boodschapper een vraag. Hoe heeft Drusillus daarop gereageerd, op dat bericht? Nou, als die boodschapper dan zegt, hij was in alle staten, hij huilde het hele huis bij elkaar, dan zeg ik, dat valt wel binnen zijn eigen macht. En dat is slecht. Hij heeft een verkeerde keuze gemaakt. Als die boodschapper mij zegt, op mijn vraag, hoe hij gereageerd heeft, hij nam het voor kennisgeving aan en droeg het met opgeheven hoofd, dan zeg ik, dat is goed. Het valt binnen zijn macht en hij heeft een goede keuze gemaakt. Hij heeft ertoe besloten om te zeggen, dit ligt niet in mijn macht, ik maak me er niet druk over, het is nu eenmaal zo. En zo zit het met allerlei dingen. Met een ziekte, nou ja, jullie weten er allemaal van, COVID-19, corona, ik hoorde net van Iets de Jong dat ik de eerste ben die in een half jaar hier spreekt omdat alles plat gelegen heeft. Ja, dat is misschien vervelend en het is onaangenaam en het is lastig enzovoort, maar het is niet slecht, want we kunnen er niks aan doen. Natuurlijk, we kunnen proberen het tegen te houden, u zit allemaal keurig uit elkaar en ik houd afstand tot u, dat zijn allemaal dingen die je wel in je macht hebt, maar uiteindelijk is die ziekte er. En de kunst is, hoe ga je ermee om? Zit je het hele huis bij elkaar te huilen en zeg je, wat verschrikkelijk, ik kan niet meer naar concerten, niet meer naar nachtclubs, niet meer naar, vult u zelf maar in. Of zeg je, het is een gegeven, ik moet ermee leren omgaan zoals het is. Het nemen zoals het komt. In het eerste geval maak je jezelf ongelukkig. In het tweede geval, ik geef toe, het wordt er niet leuker op, maar je kunt het voor jezelf wel beheersbaar en draaglijk maken. En dat is uiteindelijk wat de goden, wat Zeus ons, mensen, met die prohairesis, die morele keuze, willen geven. De gelegenheid om zelf van het leven te maken wat wij zelf ervan willen en kunnen maken. En dat heeft een naam in het Grieks en Latijn en in vertaling luidt dat leven volgens de natuur. Natuur is een begrip dat je moeiteloos gelijk kunt stellen aan God of aan de goden. En dat kun je weer gelijkstellen aan de reden, de ratio, het verstand. Immers, het is een bijzonder eenvoudige redenering waarmee wij, stoïcijnen, kunnen aantonen dat alles wat er gebeurt niet op zichzelf goed is. Zelfs corona. Ik begrijp goed, ik schaar me niet onder de ploeg van Doutzen, Kroes en anderen die beweren we moeten het virus dankbaar zijn of andere dergelijke kreten. Maar op zichzelf gezien is het in elk geval moreel, ethisch neutraal. Het is op zichzelf niet goed of niet slecht. Het gaat erom hoe we ermee omgaan. Maar als gegeven, als gebeurtenis op zichzelf, is het wel goed. Hoezo? Een heel simpele redenering. De goden bepalen alles wat er gebeurt. De goden zorgen dat alles loopt zoals het loopt. Of wij dat nu precies kunnen begrijpen of niet, is een andere zaak, maar zo is het wel. Dat is één punt. De goden zijn goed. Daar gaan we van uit. Als we dat niet meer geloven, dan houdt alles op. Nou, als de goden alles bepalen en als de goden goed zijn, is de enige conclusie, alles wat er gebeurt past in dat rationele, goddelijke, natuurlijke plan en dat is dus goed als gebeurtenis. Het is nodig om de wereld te laten draaien zoals die in werkelijkheid ook draait. En wanneer je
dat nou inziet, wanneer je zover bent dat je begrijpt dat de wereld in elkaar zit zoals die in elkaar zit, dan leef je volgens de natuur, namelijk in overeenstemming met de goden, en dan ben je ook gelukkig. Je kunt het vergelijken, zoals mijn voorgangers dat gedaan hebben, met een wagen die door een paard wordt voortgetrokken en waar een voerman op zit. En achter aan die wagen zit een hond met een riem. Die zit vastgemaakt aan die wagen. Die riem is sterk en die zit stevig om zijn hals gebonden. Het is uitgesloten dat hij zichzelf kan losrukken van die riem. Die wagen die begint te rijden. Dan kan het hondje 2 dingen doen. 1. Hij kan vrolijk meetrippelen achter die wagen aan en dat koord, die riem waarmee hij vastzit, die blijft dan losjes hangen. Het doet geen pijn. Hij loopt gewoon vrolijk met die wagen mee. Gaat die wagen harder, loopt hij harder. Gaat hij langzamer, gaat hij langzamer. Staat hij stil, staat het hondje stil. Maar als het hondje zegt, ik heb geen zin om mee te gaan, wat is het effect? Precies hetzelfde. Die wagen namelijk met dat paard is oneindig veel sterker dan het hondje. Dus het effect is, die riem spant aan, het hondje wordt voortgetrokken met zijn pootjes in het zand of met zijn buikje over de grond. Hoe dan ook, op welke manier dan ook, het hondje gaat mee. Maar alleen, de manier waarop is niet prettig. En dat heeft mijn voorganger Seneca, die het niet zo goed kon vinden met Nero, zelfs van Nero zelfmoord moest plegen, heel kort in het Latijn geformuleerd: de lotsbeschikkingen leiden degene die wil, maar ze sleuren degene voort die niet wil. We kunnen hoog of laag springen. Het lot is nu eenmaal wat het is en dat is goed. Alleen, de manier waarop wij ons in dat lot schikken, daar kun je in verschillen. En dat is dus een gevolg van die keuze, die morele keuze, die je iedere dag, ieder uur, iedere minuut moet maken. Want hoe zit dat? Constant, altijd, iedere minuut worden wij bestookt door indrukken. Dat kunnen allerlei dingen zijn. Bijvoorbeeld, je loopt op straat. Hé, vocht. Ik heb de indruk dat het regent. Je kijkt omhoog, maar het is een strak blauwe lucht. En er staat iemand op een balkon de plantjes water te geven. Oh, nee, mijn eerste indruk klopt niet. Zie je nou in de hemel donkere wolken en een flinke bui, dan klopt je eerste indruk wel. Dat is misschien een wat onnozel voorbeeld dat voor feitelijke, materiële dingen geldt, maar dat geldt ook voor andere dingen. Bijvoorbeeld, wanneer je een fietstocht wilt gaan maken of een wandeling, denk je, fijn weer, maar je bent nog geen kwartier onderweg of het gaat onweren en stortregenen, dan kun je constateren, het onweert, het stortregent, maar je kunt ook zeggen, dat is erg, dat is vervelend, dat is slecht. Heb ik nou eens een keer een vrije dag, leuk met mijn vrouw en mijn kinderen op stap, regent het, bah. Wanneer je dat doet, heb je een verkeerde indruk. Jouw fantasia, op zijn Grieks, die klopt niet. Want het is niet slecht, het is neutraal. Het is hoe je ermee omgaat. En ik heb zelf geen kinderen gehad, Epictetus, maar ik heb wel van vrienden gehoord dat vrienden vaak van hun kinderen leren. Als de ouders zitten te mopperen en te mekkeren, wat een slecht weer, dan zeggen die kinderen, pap, we trekken toch gewoon een regenjasje aan, hebben we toch ook een fijne dag. En zo is het ook. Kinderen hebben vaak een onbevangenheid die de stoïcijn ook nodig heeft. Neem het zoals het komt. Toch is dat beeld van het hondje nog niet voldoende. Het hondje namelijk laat zich leiden door het lot. Het loopt mee. En ik weet dat bij velen de stoa de naam heeft een koude, kille filosofie te zijn. En daar wordt toch wel veel over gediscussieerd en ik ben het daar erg mee oneens. Wij zijn geen eenden van wie het water zomaar afglijdt zonder enig effect. We zijn geen standbeelden van marmer of van brons, gevoelloos en koud. We hebben wel degelijk onze opvattingen over de wereld en over het lot. En die gaan veel verder dan alleen maar, het is niet anders, pech gehad, we moeten het er maar mee doen. Ik herhaal nog even die uitspraak van mijn leerling Arianus waar ik mee begon. Namelijk, je moet niet willen dat de dingen gebeuren zoals jij wilt dat ze gebeuren. Maar je moet de dingen willen zoals ze gebeuren. Dan ben je gelukkig. U hoort, en ik hoop dat mijn toelichting iets daartoe heeft bijgedragen,
dat tweede deel van deze uitspraak, je moet positief willen wat er gebeurt, veel verder gaat dan alleen maar het accepteren. Je moet meewerken, als het ware, met het goddelijke plan dat de wereld heeft. Je zou van het hondje kunnen zeggen, jong, je moet niet alleen maar achter dat wagentje aanhuppelen, je moet bij wijze van spreken naast die wagen gaan lopen, of misschien zelfs ervoor. Natuurlijk weer niet helemaal, want iedere beeldspraak zit wel ergens fout. Het hondje mag niet de leiding over het lot gaan nemen, maar hij moet wel zeggen, ja, geweldig zoals het gebeurt vandaag. Wat heerlijk dat het regent. Precies wat ik graag wil. Hoezo? Nou, ik wil wat er gebeurt. Epictetus, ik dus zelf, houdt sportliefhebbers altijd voor, als ze naar een stadion gaan. Je moet niet willen dat Ajax wint. Of dat Feyenoord wint. Of dat Cambuur wint. Of Heerenveen wint. Je moet willen dat degene wint die wint. Dan zit je altijd goed. Nou, dat is misschien wat opportunistisch, maar het werkt wel. Je bent nooit ontevreden. Want wat gebeurt, dat accepteer je niet alleen, je wilt het ook. Je bent er blij mee. Goed, dat lukt niet op de ene dag. Van de ene dag op de andere, dat weten wij zelf ook. En als we over 4 eeuwen terugkijken, van mijn tijd, 100 na Christus, tot 300 voor Christus, de tijd dat de Stoa gesticht werd. Nou, aan één hand heb ik genoeg om alle ware wijzen te tellen die er geweest zijn. Mensen die in staat zijn om, als ze gefolterd worden, volmaakt gelukkig te zijn. Want ja, ik word nu gefolterd. Het doet wel zeer, maar ik wil dat. Wie brengt dat op? Dus de echte ware wijzen, het zijn er een paar. En die hebben dan nog meestal geleefd voordat de Stoa werd uitgevonden. Socrates, Diogenes, die waren al dood toen Zeno, Chrysippus en Cleanthes hun stoïsche filosofie ontwikkelden. Vandaar dat we in de loop van de tijd wat toegeeflijker geworden zijn. En gezegd hebben, wanneer je op de goede weg bent, is dat al heel wat. En daar moet je voor oefenen. En het Griekse woord voor oefenen is ascese. En als u het woord wel eens eerder gehoord heeft, denkt u waarschijnlijk aan van die monniken die in de woestijn zitten, zich nooit wasten, leefden van sprinkhanen en bedorven water, om het lichaam maar zoveel mogelijk uit te schakelen, zo min mogelijk toe te geven aan de verlangens en behoeften van het lichaam. Maar die oefening hoeft niet per se in een woestijn te gebeuren, zittend op een zuil of wonend in een grot. Iedereen kan het iedere dag opnieuw doen. Je kunt bij het opstaan al beginnen, als je je snijdt met scheren of misschien wat seksistisch, maar wat vrouwen uithalen 's morgens gaat ook wel eens een keertje mis. En je hebt hier zo'n streepje bloed. Nou, ja, kan gebeuren. Dus een beetje de aanstippen, het is weer over. Het blijkt bij het ontbijt de yoghurt op. Jammer, dan neem je wat anders. Zo kun je je iedere keer trainen met kleine dingen. En die training is dus bedoeld om stapje voor stapje steeds verder te komen op dat praktisch misschien onhaalbare doel van het volmaakt accepteren van wat er op aarde gebeurt. Je kunt jezelf ook van tevoren al wapenen tegen dingen. Bijvoorbeeld, als je naar een zwembad gaat, dan kan je zeggen, straks als je in het zwembad bent, dan gaan mensen je nat spatten. Of ze pikken je mobieltje als je aan het zwemmen bent. Of als je naar een concert gaat, dan kan je bedenken, achter mij gaat vast iemand zitten ritselen met een pepermuntpapiertje. Of er gaat iemand zitten hoesten. Als dat dan in werkelijkheid gebeurt, nou, dan heb je daar tenminste op voorbereid. Het is handig om met kleine dingen te beginnen. Bijvoorbeeld, je bent aan het eten en je gooit het kannetje olijfolie om. Vervelend. Nou, pak je een nieuw kannetje, even deppen, het is weer schoon. Er valt een bekerstuk op de plavuizen vloer in de keuken. Ja, dat gebeurt met bekers. Je kust je kind en je beseft, ik kus een sterveling. Als dat kind doodgaat, is dat iets wat in de lijn der dingen ligt. Je kust je vrouw en je beseft, ik kus een sterfelijk wezen. Als ze doodgaat, zul je zeggen, niet, ze is van me afgepakt, maar ik heb haar teruggegeven. Nou, dit soort gedachten maakt dat veel mensen denken, zie je wel. Het maakt voor die stoïcijnen niks uit. Een kruikje olijfolie, een beker, hun eigen kind, hun eigen vrouw. Het is allemaal één pot nat, het interesseert ze niks. Ze proberen alles van zich te laten afglijden. Maar dat
is verkeerd begrepen. Wat wij Stoïcijnen maar al te belangrijk vinden, is de houding die je aanneemt ten opzichte van je medemensen. Je hebt plichten in het leven. Niet alleen maar laten gebeuren wat er gebeurt en zo gaat het en morgen weer een dag, we zien wel wat die dag weer brengt. Je moet actief meewerken. En actief meewerken aan het goddelijk plan houdt ook in dat je actief meewerkt aan de situatie waarin je zit en met de mensen met wie je te maken hebt. Het geldt voor alles. Het geldt voor je werk. Ben je leraar, dan heb je de plicht om je leerlingen goed les te geven, liefdevol tegemoet te treden, niet ongeduldig worden als ze iets niet stappen, enzovoort. Ben je een kind, dan heb je de terechtwijzingen van je ouders maar te verdragen. Ja, maar mijn vader slaat mij en mijn vader is slecht. Ja, dat is dan zijn probleem, zeggen wij Stoïcijnen. Jouw probleem is hoe je ermee omgaat. Je hebt niet het recht om het kwaad van je vader, als hij dat dan doet, of het kwaad van je broer, of het kwaad van wie dan ook, terug te kaatsen door op jouw beurt onrechtvaardig te gaan doen. En dat is een van de lessen die me vooral zijn bijgebleven van Socrates. Niemand handelt uit vrije wil onrechtvaardig. Als iemand iets verkeerd doet, is dat niet omdat hij zeker weet dat dat het goede is. Hij dwaalt. Hij is ziek. Met een misdadiger moet je medelijden hebben. Iemand die blind is, ga je toch niet uitschelden dat hij blind is. Iemand die mank is, zoals ik, ga je toch niet uitschelden dat hij mank is. Iemand die verblind is, die kreupel is, met betrekking tot het allerbelangrijkste wat er op aarde bestaat. Namelijk de goede toepassing van je morele keuze. Die ga je toch niet uitschelden of gewoon een beetje sadistisch zitten straffen door hem te geestelen. Je neemt zo iemand bij de hand, je probeert hem op de goede weg te leiden. Dus op zo'n manier moet je je ook opstellen ten opzichte van de mensen om je heen. Met begrip. Probeer ze te helpen waar je kunt. En toon je genegenheid. Ik kreeg een keer een man op bezoek die helemaal in alle staten was. Ik hou het niet meer uit thuis. Wat is er dan? Mijn dochtertje is ziek. Waarom ben je dan hier? Ik kan het niet aanzien. Maar wie is er dan bij haar? Het kindermeisje. En kan die het wel aanzien? Ja, want die wordt ervoor betaald. Maar jij bent haar vader, zei ik tegen hem. Ja, zei hij, dat is waar. En wat is de taak van een vader? Van zijn kind houden. En wat betekent van je kind houden? Bij je kind blijven als het je nodig heeft. Heeft jouw kind je nu nodig of niet? Ja, ik dacht het wel. Op zo'n manier, en het lukte gelukkig deze keer, wist ik deze man zo ver te krijgen dat hij weer terugging naar huis en zijn dochtertje verzorgde. Ze is er gelukkig bovenop gekomen, maar ze had ook kunnen sterven. Dat heb je niet in de hand. Maar hoe je ermee omgaat met de ziekte van je kind, dat heb je wel in de hand. Dat geldt ook voor andere plichten die je hebt. Je moet elkaar helpen. Mensen in nood, dat is bij jullie in Nederland ook een wet. Je bent strafbaar als je iemand die hulp nodig heeft niet helpt. Terecht, een prima wet. Dat gold ook in onze tijd, in de tijd van de oude Grieken en de Romeinen. Een voorbeeld daarvan. Een vrouw, een zekere Gratilla, die werd verbannen door keizer Domitianus. Dat gebeurde voortdurend en dan mocht je nog van geluk spreken als je niet werd gedwongen jezelf het leven te benemen of door de keizerlijke garde vermoord werd. Die vrouw werd verbannen naar een eilandje in de Egeïsche Zee. Een vriendin van haar die hoorde dat en die stelde, wij zouden zeggen, een heel feestpakket klaar om dat naar haar toe te sturen. Met allemaal lekkere dingen, met sieraden, met van alles. En dat stuurde ze op naar Gratilla. Een vriendin van deze vrouw, die haar plicht vervulde op die manier, die zei, nou maar luister eens, dat heeft toch helemaal geen zin. Domitianus laat dat in beslag nemen en dan krijgt je vriendin het niet. En toen zei ze, en daar had ze gelijk in, beter dat Domitianus het in beslag neemt dan dat ik het niet stuur. Want als Domitianus het in beslag neemt, heb ik niet in de hand. Dat is zijn zaak. En hij is beklagenswaardig als hij dat doet, want hij doet het verkeerde. Maar ik heb gedaan wat ik moest doen. En dat vind ik prima. Zo hoort dat. Ander voorbeeld, een senator, die was het niet eens met keizer Vespasianus, dus de voorganger van Domitianus en de vader van Domitianus ook. En hij kreeg een briefje van Vespasianus,
de volgende senaatzitting blijf jij maar liever thuis. En toen antwoordde hij, nee, ik moet komen, want ik ben senator. Goed, maar als je komt, hou dan je mond. Nee, dat doe ik niet, want het is mijn plicht als senator om me uit te spreken over de voorstellen die gedaan worden. Nou, maar dan moet ik jou onthoofden. Nou, dat is uw taak. Het is aan u om mij wel of niet te onthoofden, maar het is aan mij om mijn taak als senator te vervullen en me uit te spreken. En hoe dat verder afgelopen is vertelt deze anekdote niet, maar het tekent wel wat een goede stoïcijn doet met zijn plichten. Hij doet ze, onafhankelijk van de vraag wat de gevolgen voor hem of haar zullen zijn. Hij doet wat hij noodzakelijk vindt. Het belangrijkste wat je op die manier met deze levenshouding kunt bereiken, is dat je vrij bent. Vrij ben je namelijk als niemand jou kan dwingen om bepaalde dingen te doen, om bepaalde dingen te ondergaan die je niet wilt, of om bepaalde dingen te vinden. En vooral dat laatste is geweldig belangrijk. Kort gezegd, als je wilt, ben je vrij. Socrates zat in de gevangenis. Niet als gevangenisstraf, want dat hadden de Grieken niet. In de gevangenis betekent ofwel afwachten tot je verbannen wordt, of afwachten tot je ter dood gebracht wordt. Dat laatste gebeurde bij Socrates. Maar Socrates was vrij in de gevangenis. Niet omdat hij naar buiten kon lopen. Niet omdat hij die boeien van zijn armen en benen kon trekken. Maar wel omdat hij er wilde zijn. Hij wilde in de gevangenis zijn. Dus hij was daar vrij. Diogenes, een ander voorbeeld, is gevangen genomen door piraten. En op een piratenschip sloot hij vriendschap met die piraten die hem ontvoerd hadden. En hij zei, jongens, ik zat eerst in Athene, prima. Nu zit ik bij jullie, ook goed. Maar straks verkopen we je op de slavenmarkt in Korinthe. Nou, en? Leuk toch? Ik hoop dat ik een aardige baas krijg. En zo niet, heb ik pech gehad. Maar het kan me niet schelen. Ik voel me overal thuis waar ik ben. Ik wil wat er gebeurt, dus ik ben vrij. Dat idee, vrijheid, waar je helemaal alles zelf over te zeggen hebt, en broederschap, met elkaar omgaan op een manier dat je niet denkt, wat kan ik van de ander krijgen, of wat moet ik nou ook weer per se voor de ander doen waar ik geen zin in heb, maar alles ten dienste stellen van het vergroten van die samenhorigheid onder iedereen. Niet alleen Atheners, niet alleen Amsterdammers, niet alleen mensen in Leeuwarden of waar dan ook, maar de hele wereld. De hele wereld is onze kosmos. We zijn cosmopolieten. Dat vloeit voort uit de gedachte dat je zelf je eigen lot helemaal in de hand hebt. Een paar honderd jaar geleden, zo'n 200 jaar, kwam er bij ons in de onderwereld een Duitser, Friedrich Schiller heette die. En die man, die neurde de hele tijd een liedje en ik kon het niet verstaan. Op een gegeven moment sprak ik hem aan, wat zing jij nou toch de hele tijd? Ja, zegt hij, ik heb een ode aan die Freude geschreven. Alle mensen werden broeder. Ik omhelsde die man. We hadden daar toen nog geen coronamaatregelen, dat kon. En samen met die man heb ik het lied gezongen. En als een nachtegaal tot de goden zingt in nachtegaalenzang. Zo zingen wij, filosofen, geïnspireerd door Friedrich Schiller, het lied van de broederschap onder alle volkeren. De broederschap die het gevolg is van het accepteren, het niet alleen aanvaarden, maar het meewerken aan het lot zoals zich dat aan ons mensen voordoet. Ik hoop dat ik u duidelijk kunnen maken waarom ik, Epictetus, al die jaren lang deze leer heb uitgedragen. En met vallen en opstaan, letterlijk en figuurlijk, heb ik mij de weg door het leven gebaand. En zo zal het met alle mensen altijd zijn, op weg naar het hogere doel. De broederschap van de volken. Dank u wel. Ik kan me wel even ontkleden, maar dat stoot niet met de gewoonte hier in de boterhoek. Maar mocht iemand van u nog iets willen vragen of opmerken of iets ter discussie willen stellen, dan zal ik nu als Gerard Boter daar graag op ingaan. Ja? Ja, u geeft het voorbeeld
met de goden destijds. De natuur. Destijds zijn er andersoortige goden die met diezelfde natuur aan het rommelen zijn. Hoe is dat in deze filosofie op te pakken? Wanneer alles een draai krijgt naar, of wanneer alles, maar wanneer dingen gemanipuleerd worden, wanneer dingen chemisch bewerkt worden, wanneer dingen digitaal stuurbaar zijn. De nieuwe goden als Mark Zuckerberg. Hoe past deze in dat plan? Ik zou het laatste niet direct willen onderschrijven, dat Mark Zuckerberg een van de nieuwe goden is, maar ik begrijp wat u bedoelt. Er gebeuren dingen op aarde waarvan we allemaal constateren dat dat beter niet kan gebeuren. Vervuiling enzovoort. Er is een heleboel wat naar ons idee slecht is. En dat is iets waarvan de Stoa zegt, het is op zichzelf niet slecht. Het hoort bij het grotere plan. En ik weet dat christenen vaak een beeld hebben van een borduurwerk. God maakt een borduurwerk. God ziet de bovenkant van het borduurwerk. Wij zien de onderkant. God ziet hoe alles met elkaar samenhangt als één mooi, groot, harmonisch geheel. En wij zien de slecht afgehechte draadjes. Zo'n beeld zou denk ik voor een stoïcijn ook goed van toepassing zijn. Dat wij niet in staat zijn te doorgronden waarom bepaalde dingen gebeuren. Dus als gebeurtenis zelf zou een stoïcijn zeggen, het gebeurt. Dus als gebeurtenis op zichzelf moet het zo gebeuren. Het hoort bij het grotere plan van de wereld. Een andere zaak is hoe het zit met de motivatie van de mensen die bepaalde dingen laten gebeuren. Ik noemde het voorbeeld van een vader die zijn zoon onheus bejegent, of een broer die bijvoorbeeld met een erfenis fraude uithaalt. In zo'n geval kun je zeggen dat de gebeurtenis op zichzelf, die klap die mijn vader me geeft, het geld dat mijn broer mij afhandig maakt, dat het op zichzelf niet slecht is, maar de intentie van degene die het doet wel. Als voorbeeld, een chirurg die kan met een hamertje een tik geven op een knie om te kijken of er een reflex is. Dan geeft iemand een ander een tik met een hamer, maar dat is dan met een goede intentie. Als ik denk, ik ga iemand beroven en met dezelfde hamer sla ik iemand op zijn hoofd bewusteloos op de hersens in, dan doe ik in zekere zin hetzelfde, maar mijn intentie is verkeerd. Dus de gebeurtenis op zichzelf is moreel gezien neutraal, maar degene die een bepaalde handeling verricht, die kan daar een goede of een slechte intentie mee hebben. Is dit voldoende antwoord op uw vraag? Diegene die slechte intentie heeft, die kan wereldmacht hebben. Ja. Een Mark Zuckerberg heeft wereldmacht. Bill Gates heeft wereldmacht. Ja. Deze jongens bepalen de toekomst voor ons. Moet ik mij daar dan in deze filosofie aan onderwerpen? Of het wensen, of het goed vinden? Niet passief. Ik denk dat hier dus speelt een andere anekdote dat iemand, 3 vrienden liepen ergens door een onherbergzaam gebied. Er kwamen rovers aan, die pakten die ene vriend beet en sleurden hem mee, mishandelden hem. En de tweede vriend die rende er vandoor. De derde vriend ging zijn vriend in nood helpen. Maar dat had geen resultaat, want die vriend werd toch gedood. Dus het resultaat van de hulp van die ene vriend en het weglopen van die andere vriend was netto. De aangevallen vriend was dood. Maar het gaat erom hoe je ermee omgaat. Die vriend die wel te hulp kwam, die zag, dit is niet goed. Dat die vriend gedood wordt, onschuldig als die is, daar moet ik iets tegen doen. Alleen, je kunt niet garanderen dat jouw hulp aan die vriend ook metterdaad iets uitdraagt. Net als dat pakket dat iemand stuurt aan die vrouw die verbannen is, komt het aan of niet? Nou, waarschijnlijk niet, maar je moet het wel doen. Dus ik denk dat je op die manier ook je plaats hebt in de wereld hier, dat je de keuze moet maken voor wat jij als goed beschouwt. Ik erken er direct bij, dit is een van de grote problemen in de Stoa. Al sinds de oudheid zelf werden de Stoïcijnen daarmee geconfronteerd. Hoe zit het nou? 1. De goden bepalen alles wat er gebeurt. 2. Jij hebt je vrije wil. Hoe kun je die 2 met elkaar rijmen? En daar werden de eerste Stoïcijnen al mee om de oren geslagen. En dat blijft uiteindelijk een onoplosbaar probleem. En mijn alter ego, als ik het zeggen mag, Epictetus, die maakt zich daar totaal niet druk om.
Die zegt dus niet van laat maar gebeuren, want het gebeurt. Die zegt nee, dat is je plicht. Als u vindt dat u zich moet verzetten tegen allerlei mensen die op allerlei manieren wereldmacht proberen te verkrijgen, dan is dat niet alleen uw goed recht, maar zelfs uw plicht. Omdat wat u voor het goede houdt, daar moet u zich voor inzetten. Ja? Ik wil er ook nog even op ingaan. Van, als ik zo je vraag hoor, wat ik wel eens heb gelezen van je check gewoon, wat is binnen jouw controle en buiten jouw controle. En wat een rijke Amerikaan doet, dat is verder weg van jouw controle. En je zoekt alleen goed en kwaad in jouw eigen acties. Dus wat iemand anders doet, dat is zeg maar onverschillig, nog goed, nog kwaad. Dus het hoort je niks te doen. Je kan wel voorkeur hebben voor of iets gebeurt, maar het maakt toch niet uit. En misschien als je er echt wat aan wilt doen, zoals een petitie of zo, kijk, dat is dan iets wat je kan doen. En als je dat doet, dan ben je zeg maar goed bezig en dan voel je je gelukkig. Als ik, ja, dat is de gedachte van de Stoa. Een ander voorbeeld, ingaand op wat je zegt. Sommige mensen zeggen, je moet wel als burger in de stad bijdragen aan het welzijn van de stad. Bijvoorbeeld door een theater te bouwen of door een orkest te subsidiëren of noem maar op. Prima, zegt Epictetus, als dat tenminste niet ten koste gaat van wat hij dan noemt jouw besef van eerlijkheid. Als jij dat geld op een eerlijke manier verdiend hebt en op een eerlijke manier doneert, uitstekend. Maar heb jij dat geld bij elkaar geharkt door mensen op te lichten en zo, dan ben je dus misschien uiterlijk wel goed bezig. Kijk, is een theater gebouwd door Gerard Boter. Ja, maar heeft dat geld wel gejat. Dus per saldo ben je dan verkeerd bezig. En wanneer ben je dan wel een goede burger? Als je een goed mens bent. Als jij als burger in een stad doet wat er, en dat kan heel klein zijn, wat je zegt, je kan in een heel klein kringetje ronddraaien, maar als je daarin jouw taken vervult, dan doe je wat er van jou verwacht kan worden. Dus in die zin is het ook een filosofie die realistische eisen stelt. Die niet zegt van, je moet de hele wereld veranderen, want dat kunnen maar heel weinig mensen. Doe precies wat je in de macht hebt. Al is het nog zo klein, maar daar, met een kleffe term, kun je jezelf op afrekenen en op afgerekend worden. En meer niet, want dat valt buiten jouw vermogen. Wij kunnen niet bepalen hoe het verder met het regenwoud in Brazilië gaat. Wie de president van Amerika wordt, hoe het met Wit-Rusland afloopt. Kunnen we niet. We kunnen ons er wel mee bezighouden en we hoeven ons ook niet voor af te sluiten. Maar we kunnen niet denken, daar gaan wij dus echt de oplossing voor geven. Ik had even terugkomen op die hamer. Ja. U wilt iemand overvallen en u geeft dus iemand de klap met de hamer. Ik ben degene die de klap met de hamer krijgt. Maar gebaseerd op het verhaal wat u net eerder vertelde, dan moet ik dat eigenlijk omarmen. Het amovati, blij dat ik op mijn kop geslagen ben met die hamer, weet je, ik leef nog, maar blij dat het gebeurd is. Dus hoe kan ik dat dan vertalen, zeg maar? Hoe kan zeg maar, de Stoa zeggen van, nou ja, dat is inderdaad echt goed dat het gebeurd is, want ik... heel simpel, dat het gebeurt maakt het tot een op zichzelf goede gebeurtenis, maar dus niet moreel goed in de zin van... het is voor mij niet goed, ik heb die tekst gekregen. Ja, maar wat is jouw ik? Daar heb ik verder niet over gesproken, maar hoe de Stoa met het lichaam omgaat. Ik zei al uit dat citaat van Zeus, je lichaam is een hoopje kunstig gevormde klei. En daar doet Epictetus, zoals veel filosofen, doet erg denigrerend over het lichaam. Iets waar ik veel moeite mee heb. Ik moet er niks van hebben. Dat lichaam stelt niks voor, weg ermee. Nee, dat is niet mijn overtuiging, maar dat is persoonlijk. Dus het lichaam op zichzelf, als daar iets mee gebeurt. Ja, kijk, je wordt een keer geboren, omdat de goden blijkbaar vinden dat jij dan nodig bent in de wereld. En je gaat een keer dood, omdat de goden blijkbaar vinden dat het voor de wereld goed is dat jij op dat moment doodgaat. Dus als jij door zo'n klap op je kop met een hamer doodgaat, dan is dat onaangenaam. Alleen de allergrootste wijze zullen zeggen, hoera! Of wanneer je een hobby bent, pang, op de vingers, ha, kijk eens even. Kun je even het verband halen, schat, wat is er gebeurd? Ik heb op mijn vinger geslagen. Nee, zo gaat het niet. Maar als de gebeurtenis zelf is het neutraal, maar ook dan geldt weer, diegene die het gedaan heeft, arme man. Hij had het niet moeten doen. En dat voorbeeld uit mijn eigen praktijk van hoe je de dagelijkse oefening nodig hebt. Ik heb 2 dochters, met wie ik zeer gelukkig ben. De jongste heeft filosofie gestudeerd. En een paar jaar geleden, toen
waren we eten, ik had een spiksplinternieuwe broek aan. Ik even zo op de tafel hoorde ik, zat een spijker onder aan die tafel. Dus ik zo mijn nieuwe broek, zat zo scheur in. Ik in alle staten. Ik zal niet herhalen wat ik gezegd heb. En Evelien zei, maar papa, je bent al je leven lang met Epictetus bezig. Je moet die scheur willen. Als je eenmaal zo ver bent, ja, dan ben je. Zelfs Herman Brood Ja. heeft ooit iets met de dood en die wist daarop te reageren met dood. Heb ik nog nooit meegemaakt. Interessant. Ja, Ja, want het streefbeeld is natuurlijk dat je die klap op je kop wil in dat geval, maar, of die scheur in je broek. Maar ik heb nou nooit echt begrepen hoe ga je dan om met rouw. Want aan de ene kant ben je in staat om altijd gelukkig te zijn. En als iemand sterft, dan ja, cognitief, je kan gewoon rationeel nadenken en zeggen van dit hoort bij het leven en we gaan allemaal dood. Maar ja, het neemt niet weg dat je je emotioneel zal voelen. ja, dat is een lastig punt. Je zou kunnen zeggen, je hebt de term apatheia, apathie, we kennen het vooral als zo, maar het is letterlijk niet emotie. Dat is de term die gebruikt wordt voor het ideaal van de Stoa. Je hebt geen emoties. Gaandeweg ging het over in wat ze wel Grieks noemen de metriopatheia, ofwel de gematigde emoties. En ik heb een paar maanden geleden een briljant boek gelezen over Stoa en emoties. En de auteur, Margaret Graver, die betoogt, apatheia moet je niet zozeer weergeven als afwezigheid van emoties, gewoon totaal geen emoties hebben, als wel het onder controle hebben van emoties. En wat ik noemde, dat voorbeeld van die vader die wegvlucht uit het huis waar zijn dochtertje vreselijk ziek ligt te zijn, dat is ingegeven door de liefde voor zijn dochter. En op zichzelf is die liefde voor niet alleen de familie, maar uiteindelijk voor de hele mensheid, want die kring wordt steeds breder, is een natuurlijk gegeven. Dat hoort bij de mens, die broederschap, die eenheid. Dus dat verstoord is wanneer een dierbaar iemand, en hoe dichterbij, hoe harder dat binnenkomt, dat zal iedereen uit ervaring weten, dat is alleen maar menselijk, alleen maar normaal. Alleen wat Epictetus dan zegt, is je mag best ook met een buurman die een kind of een vrouw of wie dan ook verloren heeft, meetreuren. Je mag hem proberen te troosten, je mag medelijden met hem hebben, je mag met hem meehuilen, als het je maar niet in je diepste ik raakt van dit is ethisch goed, dit is ethisch slecht. Het is dus ja, het omgaan met die emoties en ze niet de overhand laten krijgen. Maar is het dan dat je zeg maar in rouw kan zijn en verdrietig kan zijn en tegelijkertijd gelukkig? Of is het dat je blij kan zijn voor je vriend dat hij weg is, zeg maar terug is gegeven aan de goden? Dat is zo maar even te zeggen. Ja, dat is nu het natte vingerwerk, maar ik denk eigenlijk uiteindelijk allebei. Dat je dus met je verstand kan redeneren, wat er gebeurt is goed, tussen haakjes. De Stoa gelooft niet in een onsterfelijke ziel of iets dergelijks. Alles is stof, alles is materie, ook de ziel. Dus als een mens sterft, is zijn lichaam, dat duurt dan enige tijd, valt uit elkaar, maar zijn ziel net zo. Dus je hebt niet een soort voortbestaan in een hiernamaals. Maar ik begreep ook dat je als Stoa kan je atheïst zijn of het is christelijk, maar omdat... Of nu bedoel Ja, eigenlijk ook toen toch, want bijvoorbeeld Epictetus is heel gelovig, ja. maar Marcus Aurelius of zo, ja, die had wel zijn twijfels dan. Ja, maar uiteindelijk is toch wel dat idee van, en het heeft dus 3 termen, God, reden, natuur, die vallen samen. En je kunt je de vraag stellen, dat geldt trouwens voor mensen die heden ten dagen een godsdienst aanhangen ook, in hoeverre, ik bedoel niks oneerbiedig wat ik zeg, maar in hoeverre mensen zich een christelijke God voorstellen als een man met een grote witte baard ergens in een hemel, of als een idee van dit is wat de mensen bindt, en alles ertussenin, dat kun je ook in de oudheid niet van iedereen zeggen. Als iemand het woord God gebruikt, is maar helemaal de vraag wat iemand daarmee bedoelt. Maar binnen de Stoa, en ik denk dat dat voor Marcus Aurelius, die trouwens
grote waardering had voor Epictetus, en zijn werk ook gelezen heeft, dat schrijft hij zelf ook in zijn dagboek, dat hij op dat punt het met Epictetus eens is, noem het natuur, noem het reden, noem het God, noem het Zeus, maar het heeft een heel duidelijk, wat wij dan religieuze component noemen. Ja, dus het zou net zo goed de evolutietheorie kunnen zijn, de natuur, of het zou een god kunnen zijn geweest. Als je de evolutietheorie beschouwt als een rationeel gebeuren, noem het intelligent design, dan kan dat. Ja. Het hoeft niet per se een persoonlijke god te zijn, hoewel, ja, dat is het moeilijke van, wat betekent een term? Ik wou zeggen, hoewel Epictetus vaak in heel persoonlijke termen vooral over het Zeus spreekt. En Zeus spreekt tot Epictetus, Zeus spreekt tot Medea, tot noem maar op. Dus dat is heel persoonlijk opgevat, maar dan nog blijft staan, het is moeilijk om je helemaal in te leven in wat iemand denkt, om in te voelen wat iemand precies voelt bij het gebruik van zo'n term. Er is trouwens ook onlangs een interessant boek verschenen van Tim Whitmarsh, een Engels klassicus, over atheïsme in de oudheid. Dus het is ook zeer lezenswaardig. Ik moet bekennen, ik heb het nog niet gelezen, alleen recensies ervan. Maar dus het hele fenomeen, er zijn geen goden, dat kom je maar nauwelijks tegen in de oudheid. De goden doen dit, ze doen dat. Misschien bij Epicurus, daar zijn goden, alleen die doen helemaal niets in de wereld. Die zitten lekker in hun eigen hemel gelukkig te zijn. En waarom bemoeien ze zich niet met de mensen? Daar zouden ze alleen maar ongelukkig van worden, dat zou dom zijn. Maar Epicuristen zijn dus geen atheïsten. Alleen ze denken op een heel andere manier over hoe de goden wel of niet zich met de mensen bemoeien dan de Stoïcijnen bijvoorbeeld. Ja, dat was het. Nou, dat klopt op de seconde nauwkeurig. Mag ik u hartelijk danken voor deze lezing. En ik wil namens Azor deze fles rode wijn doen, alsjeblieft. En het geschenkboekje van de Week van de Klassieken. Geweldig. Dat is deze. Die ligt ook voor jullie allen klaar bij de uitgang van deze zaal. Die kunt u gewoon gratis meenemen. En nogmaals, hartelijk dank voor deze boeiende lezing. En, Graag. Dank voor de uitnodiging. Het is gewoon kunststof, dit. Weten. Hoe is het met jou?